Kapitel 9. Sei mir die Wahrheit. Ik hier een skaffeling geluids buiten de deur en eine Schief met eten wordt de oing wie dat kleine opene Loch daar gerutscht. Op de Schief wie een kleine Chicksie met Ries en dan nog ein Fleischkofte. Ik had dus niet gegeten van Frühstück, ze mi hangert ernoor. Ik zat met de bein über Kreuz en nam de Schief. Mijn Appetit verjinkt überbosig als ik zag dat het eten ganz kalt weer. Ik probeerde über een paar Bieten Fleisch door te schlucken en een beetje Ries. Aber in steed dat mijn hunger gesteld wordt, vangt mijn buik plus aan te draaien. Dat even je eten schmijt ik de bezide der in de garbage. Ik hoopte, ik had het rechte gedaan, wanneer ik dat even den 2 jaar in de garbage gesmeed. Gewöhnlich geef ik niet am Raum, waar ik zijn dingen als dit wil doen. Aber ik merkt, deze Moslims hier, wir nur neb, wann eine Dinge erreicht dauert. En mij jankert nur nicht noch mal gesagt zu sagen, dat die je mij helpen kann. Ik deed de Schief in eine Eignen en kroop dan naar de deur. Ik deed mijn oor ganz te dicht bij het Loch aan en probeerde te horchen. Ik kon horen wat andere mannen aan de andere zijde vertelden. Dat hield zich zo als wanneer die in een andere stoelbaan wären. Een kleine opening kwam in mijn huis. Vielleicht kon ik Glenn vingen. Glenn, kannst du mich hören? Verschuld ik, ze luur als ik mir het wel daar. En dan hield ik mijn adem aan en luur. Ja, kwam eine Antwort von links im Gang. Die Antwort war bedeutend klar. Wie geht die dat? Vroeg ik. Okay, antwoordde Glenn. En du? Nicht so gut, zei ik. Ik had never gedacht dat ik dat zo stil ram nemen würde. Weißt du irgendwas, wat er angeht? Nee. Hat er dir gesagt, wie lange du hier waschmatten ben zijn? Nee. Warst du allein in einer Saal? Ja. Ik ook, zei ik. Ik had het gevoel, die worden ons morgen nog eenmaal uitvrouwen. Als ik Glenn kon antwoorden, hier ik op het stoppen van de onder een gang aankom. De ijzer der knalde en mijn oren reisden. Stil zijn, nu! Schreef de werker. Ik kroop van de deur weg en voelde mij, ik had gewonnen. Ik had irgendwas van Glenn geleerd, wat de werker willen haben, wat ik niet weten zal. Glenn wie okay, en die weer niet weit auf. 15 Minuten later sperrt sich mir so mir fehlt in der Butstube. Du wie aber kein Toilet in dieser Stube, so fang ich an, ohne der zu knallen. Ich hofft, ich würde den Werker nicht doll kriegen. Nach einigen Minuten hier ich würde Schlittels kommen und der war abgemerkt. Was ist es? Grunzte der Werker. Mir fehlt in der Butstube, zei ich. Hij steende mit so und weist dann naar de andere Seite gang. Ich ging dahin. Wenn du nicht viel Licht ben wir, kann ich sein, du wären 2 Toilets ben. So als das hier in diesem östlichen Korn von das Land wäre, da wir bloß ein paar Löcher in der Flur. Die Stuhl wäre nicht so groß. Und ganz ab onder eng, hier ich wollte ich wieder drin. Und ich dachte, dort würde ein Shower sein. Als ich fertig wäre, stoppte Werker mir Ware in meine Stufe nennen. Für mein Schreck, 15 Minuten later, fehlt mir dort Ware, und so ja. Ich hatte bloß ein paar Köpfe Butter gehabt, aber meine Nerven, die hatten nicht noch. Mir fehlt rein jeder 15 Minuten in der Bootstube für die nächsten 2 Stunden. Jedes Mal, wo ich ging, war der Werker immer vergrünster über mich. Das fing an länger und länger zu dauern, was der Werker an meine Deur kam, um die aufzumerken und mir rütteln. Schließlich, klockt 2 danach, dann fängt mein Buck an not zu laden. Und ich ward ganz allein geladen mit meinen Gedanken. So wie ich durch und dachte durch mein Tag durch, was ich belebt hat. Und probierte zu denken, was ich möchte getan haben, dit alles verdient zu haben. Ich probierte gute Gedanken zu haben. Aber kreiten dann, was ich denken da, meine Gedanken kamen immer weiter drei, naar diese kleine, kahle Stube, wo ich allein bin, eingestappt wäre. Rein alles über meine Situation mögt mir wünschen, dass ich wegrennen. Aber so sehr als ich wirklich wünscht, ich kann bloß noch nicht. Ich wäre fast in einem Gefängnis in Teheran
en du week geen waageruit. Ik wonderde wat morgen met mij wordt passeren. Wat minuten later word ik aan dat de werken omgetucht worden. Een nieuwe shift had aangevangen. Nadat ik 15 minuten gewacht had, dacht ik wil nog einmal proben als ik met Glenn vertellen kan. Hey Glenn, bist du da? Verschilde ik waar in dat lachen wat de irgendwie der weer. Ik zei, hier ik een bekende stem terugverschlen. Ik heb even nagedacht, zei ik. Ik wilde 100% de waarheid zijn, wanneer mij woorden antwoord vragen. Du hast geen punt van zijn hier anders te komen. Ik hoop bloß, die worden mij wegen dort nicht doodmerken. Dat is een fijne idee, Dan. Ik heb krijg datzelfde gedacht. We zijn allebei ganz krijg de waarheid, hè? En waar het dan uitkomt, dat laten we dan op te God. We vertelden nog voor een paar minuten länger en entsloten ons dan, we zullen nog proben te slapen. Omdat we reid werden voor wat immer de nächste dag wordt brengen. Slapen kwam aber nicht. Dat we zeer leicht te zijn, dat we würden dat op te God laten, waar het uitkwam, aber dat we veel schwander dat het te geloven. Ik fang an te wonderen, als God verheb hier irgendwo weer. Van wat ik nog ernooi jong weer, had ik God zijn nähe al immer gesperrt. Wanneer ik verken had met Gruppentaub gespeeld, wie ik doch ne Person wat gleich allein te zijn. Einmal, als ik 16 weer, in manch eine Gruppe Jugend, dann stond ik allein bij dem Riefer en had an je vrouwen te God. Wer hij? En wat wil hij van mijn leven? Als ik dus aan de kant stond beim Water en de steunenden kletter, dan kreeg ik met einmal een zeer sterk gevoel. Ik kreeg dat gevoel, dat Jezus stond te krijg bezig mij. En hij zei, merk dat niet veel schwer als het is, Dan. Ik wil dien vriend zijn. En wanneer du was steunen im Riefen entschmieden, gut so. Ik wil met die taub. Van dan an, als ik dan te Onkers ging, wist ik dat ganz diep in mijn hart, dat God wil nicht han, dat ik bloß soll eine Maschine zijn, wat de verarm schaffen deed. Hij wil han, dat hij en ik wil een goede vriend zijn. En dat is wat het gewast weer voor mij, voor het meeste part van mijn leven. Nu aber, wat ik op deze koude vloer liggen deed, wonder ik, wo wir mijn vriend? Diese Gedanken en Gedanken von Beschuldigen, die kämen so bosig ne mee, krijg ze bosig als Voetstappen buiten, im Gang der Lijn käm. Wo bist du, vroeg ik God? En heute thron rolden über meine Backen. Warum lässt du all dit te mij passieren? Aber du wie keine Antwort. Wo lang, wo ik moeten hier zijn? Vroeg ik ganz vertwijfeld op Lures. Te meine Überraschung, weer eine Stimme in mijn Kopf en die zei, du was hier nie weg sein. Ich sah mich plötzlich da, ganz abgewerkt. Ich war erschrocken über den Gedanken. Das könnte doch nicht Wahrheit sein. Gott wird nicht mich für nie wie existiert durch Gehalt schicken, wird er? Schließlich dachte ich in meiner Verzweiflung so, ich will bloß über mehr und had mir das uitgedacht. Ich fang an, Liz zu denken, meine ältere Schwester, und wo sei wir in Nepal im Gefängnis gewesen. Vielleicht würde es für mich bis Krieg so sein als dort. Wen Gott weiß dort, dat ich kann nicht viel mehr als dort verdrehen, ohne die Sonne zu sein und mit meinen Eltern von zu vertellen. Die Gedanken an meine Eltern möchten mich wahrer rühren. Ich hielt mich ganz taub und sah sie dort schluchzend auf der Flur. Ich hörte aber noch mal von ein klein bisschen gerührt, dann ging das Licht in der Stube an. Mit den Augen voller Tränen kroop ich naar der und zählte durch das Loch. Ganz luid geschrei kwam er mit einmal an, und ich hüpfte terug von der. Wenn ich so dicht bei der gewesen wäre, und der Speaker, wat de buiten im Gang war, hat Krieg in mijn Stufen geschreien, nu hat ich mich sehr verfehlt. Wo hat ich dat kunt vergeten? Vandaar weer de eerste dag van Ramadan, de heilige Monat, wo die Moslems auffangen te fasten, von da wat de zon opging, wat de zon onderging. Kein Wunder, dat het Gefängnis mit einmal so lebendig ward. Gute wieder von der, schrie eine leere Stimme. Ich gehorcht, und der ging ob. Du nicht rückkijken.
Seht eine Stem, wat er von der ältere Person kwam. In einer Hand hield hij een schief met een bit tweebak en een bit zeta erboven en een kleine vierkantje bit kaas. In een andere hand hield hij een kuffel met een storten zwarte tij. Hij kijkt ongeduldig naar mij en ik nam boezig de schief in dat kuffel, zat dat op de vloer aan en gaf hem de schief 3 van gisteren. Wat is de tijd? Vroeg ik. Hij kijkt naar zijn handuur en zei, klok 3. En dan knallt hij de deur hinter mij touw. Want de nacht dat nog niet over weer, aber dit weer, zoiets is dit de längste nacht wat ik jemals gehad had in mijn leven. Ik zat me krak door dol waar ik gisteren gezeten had en zag de schief voor mij aan. Ik nam den sapsel en probeerde met de vingers zo op een beetje op te smeren zo goed als ik kon en bijt af. Dat weer met hard en oud. Toen drukte ik den in den tui aan, dat het zo beter kon te eten. Dat duurt niet lang, dan weer de tweebak weg en ik weer immer nog hungrig. Ik nam dat beetje kaas, aber dat riecht zo zeer sterk, dat ik waren moest. Dan schmiet ik dat bloß in de garbage neer. Wat er nog übrig weer van de nacht, ging langsam voorbij. Ik zat en kijkt durch eine Eck von dat Fenster uit, wo de dag dat niet ganz had toegedekt. Dat kleine beetje licht wat er kwam, schijnt dat aan te zijn dat dat nu al wel s'morgens waren. Dat luide geschrei van de moslims erbeden, schien ze would never ophoren. In mijn kop war der van onhangst te worden. Dat ik mijn bril niet kon bij mij gaan, nicht können nu slopen, en mij zo zei sagen dat hab ook nisch voor mijn kop bij der. So gut als ik ongeveer wist, wie dat klok 11, als met einmal de deur opging en 2 werker doorheen kwam. Dat die blindkarre aanmerken, zei een van de gratra. Ik deed ze als mij gezegd weer, en werd dan in den gang neergeleid. Als we dan zo langs den gang ging, zielde ik oing bij mijn blindkarre ver, en ik zag dat de bloedplaten weer op de vloer. Met dreer, en er weer switchen, verlegde het 4. Gräselige Bilder kwamen in mijn kop neer, van wo mensen hier mochten gekwält worden zijn. En dan werd ik in een andere stoel neergeleid. Nu kon ik mijn blindkarre opnemen. Herr Akram weer waren in de stoelbaan, en mij ging een schara durch. Als ik mijn blindkarre opgenomen had, zoals mij gezegd worden weer, zag ik dat ik in een grote stoelbaan weer. In de maat stond een dash met 4 Stoelen erom, en Herr Akram zat op een van den stel. Zat die doel, zei hij, en ik zat me doel naar den stel waar hij gewezen had. Mijn kop vroeg aan. Ik vroeg aan voor angst. Onder mijn stel wie een putteltje van bloed ganz gedreigd. Kijk hier had irgendwer gezeten, während die geblatt hadden. Vielleicht während die weer doodgekield worden. So zei ik te mezelf. Ik proef niet nog einmal rauf te kijken. Hallo, Herr Baumann, zei Herr Akram met zijn grillige stem. Hat's die eine gute Nacht? Hast du fein geschlafen? Ik hou maar beter geschlafen, antwoord ik. Is die eine Bril? Ik zei me zeker, die heeft heel gefehlt. Hij leende zich even en gaf me die. Ik nam die boezig en zat me die op. Hast du antwoord, wordt die niet wie gebracht worden in die kleine stoel? Vroeg hij. Mij jankert luid op te lachen. Hij wil geen afhangen met een fijn warm bad, een toilet, en mij fijn te erklären, waarom ik im Gefängnis weer. Nee, ik zei okay, kon ik schließlich sagen. Gut, dann können wir mit Business anfangen, nicht? En hij nam een Bleistift en Papier en leerde het voor mij aan. Nu wil ik gaan, zoals die andere vrouwen ganz fijn antwoorden. Okay? Okay, antwoord ik en greemde me al, voordat deze dag weer wordt zo zijn als gisteren. Wanneer komst du naar Iran? Dezember den 27. 1996, antwoord ik. Sehr gut. En wat weer die wichtigste oorzaak waarom du hier aankomst? Mij voert een dag. Ik dacht, en dat wat Glenn en ik laatste nacht verteld hadden, aber dat we würden de ganze Wahrheit reden.
En ik dacht aan den kleinen Puddel Blut, wat onder mijn stil weer. Gott, help me, deze mensen lief te bewijzen, bid ik abstelles te mij, en oden duip aan, euer ik wat zeer. Ik ben in Iran, de mensen van Jezus te vertellen. Jo, ik ben hier als een uitlander, als een toerist. En jo, ik wil zijn waar ik kan hier met mensen aufhang Schacherien te drijven, aber het ganz grootste en meeste ben ik hier de mensen van Jezus te vertellen. Dat is mijn diepste overtuiging. Herr Akram duidt zijn bleistift en papier auf en komt dan nodra. En wat zijn die diepste overtuigingen, Herr Baumann? Ik geloof dat Jezus Christus de einzige Zoon is van God en dat uit diepe lief hij voor ons sterft om kruis, zodat wij waren kunnen ons weg treffen naar God. Herr Akram lacht verneigend. Waarom wirst du dort geloven? Zoals hij lachen daar, hier zit mij zo, hij weer reut om nog meer te hören, en de ween vertelde ik wieder. God wil ons leven ändern, zodat hij kon vrede in vrede brengen. Wel interessant, zei Herr Akram ganz streich. Vielleicht was uns da nu noch sein, wer dort alle bedoelen dat, Herr Baumann. Sicher, zei ik, en ik voelde me al niet meer ganze Angst over dat gedreide bloed aan je mijn stel. Ik heb vrienden, wat ook zo'n geloven is wat ik doe en dat gleichen wat ik doe. Die geven me geld, en de kerk geeft me handwaren met geld. En sowieso, ik bruk niet veel geld om leven. Ik blijf veel bij vrienden, of bij billige motels, en eet dat billige eten van wat de mensen mij uitmerken. Zo, die kerk, die geeft die een beetje geld, dat die. En wat willen die gaan, wat die dan zoals voor die teruggeven, en er steht geld. Die willen bloos gaan, dat wo immer ik aankom, ik die mensen wil helpen, wanneer die hulp fehlt. En wanneer het gaat, die dan van Jezus vertellen, en dat hij entgleicht. Antwoord ik. Ik wist dat te een moslim würde sich dit alle rein aankluk hören. Aber ik had nu angefangen met de waarheid te reden, en ik wil durchführen. Wat immer dat du van juif, dat wir ab zu Gott. Nu wir kein Treiwach nicht. En du jetzt all dit, wenn du in Afghanistan wirst? Vroeg Herr Akram. Jo, antwoord ik. Zeg me, wo kriegt du jetzt diese Arbeit, wo die nicht kerk die für betulen dat, Herr Baumann? Je meer ik verteld, je meer glauben kwam in mij aan, dat Leid wandel in dem Licht, wo Gott is, kwam in mijn zijn aan. En ik wist dat zolang ik aan dat Leid would vasthouden, durf ik niet angst hebben. Nadat ik voor 20 minuten verteld had, van waar ik in een hospital geholpen had in Afghanistan, dan schien zo, fang Herr Akram dat aan in ilm te worden. En hij onderbreekt mij, en fang aan van zes wat te vertellen. Nu, Herr Baumann, dort hielt sich alle reich in Goud. Aber glaubst du erst nicht altijd, über den Moment mit der Wahrheit abzukommen? Du bist nicht in Swiss. Bitte, hier ab zu sein, dass du in Swiss bist. Aber dort sind wir all vorbei. Du hast gelernt. Das nächste Mal, wenn wir die fragen, wer du bist, da wirst du sein, ich bin Amerikanischer und in Swiss. Und je brück ich arm und sag, wo Herr Akram seine Oderen dick geworden in Geneck. Neem die Bril auf, Herr Baumann, schrie hij. Mijn hing flotterden als ik de bril nam en de op de snap leer. Dus Ola wordt toch wel never wim sloen, wanneer de bril ophaft, dacht ik bij mij zo. Wham! Een hinkse knol kwam aan de rechte zijde van mijn gezicht. Nu kom, Herr Baumann, du kost beter als dat. Dat is tijd dat du de waarheid redest. Weg! Nog een knol aan mijn gezicht. Mijn ogen vangen aan te troen en mijn tenen zingerden. Zeg mij mal, te wat staat CIA, Herr Baumann? Dat staat voor Centraal Intelligent Agent, antwoord ik. Ha! Herr Baumann schrie en hij stopte in betrei. Nu komen we somewhere aan, wo wir een gewöhnlicher Mithelpsarbeiter sind dort buiten, ha? Ik wil lachen, so funny als het weer. Aber dort wird Herr Akram bloß noch für euer merken, und dann krieg ich vielleicht noch mehr Knollen im Gesicht.
En jeder einer in Amerika weet wat CIA versteht. Dat is alleen in de movies. Du schaffst für de CIA. Du bist toestaan. En hij sloeg me weiter. Jezus seine Vera van Matthäus 5,44 kwam naar mij. Bid für die, wat junt beledigen en vervallen. Du das lehen. En jeder amerikanische Utländer, dat für de CIA schaffen. Wenn dat als immer wat de allermatten doen. Well, ik schaff nicht für die, Herr, antwoord ik. Du nicht lehen, schrie hij weiter ab, en hij hoef zijn hand ab. Slap. Sei de Wahrheit. Slap. De Verteidigung ist dit wieder ungefähr für 15 bis 20 Minuten, mit jedes Mal ein Knall im Kopf. Meine Backen werden abgeschwollen und mein Kopf sperrt sich so wieder abknallen. So den Blindkarre war anmerken, Herr Baumann, hieß Herr Akram. Wir wollen Luther mehr vertellen, und ich hoop, dann wirst du antworten. Ich hier, wo er meine Brille nimmt, en de werker leid me dan weg. De deur van mijn kleine cel ging toe en ik nam mijn blindkarre langzaam af. Ik wenschte ik had een spiegel, dat ik zien kon wat er mijn gezicht geworden wäre. Aber ik deed mijn vingers tussen even en ik voelde waar het alle abgeschwollen wäre. Ik zat me in eine Eikdoel en de troon vang aan te komen. Ik wist dat, Glenn would het nächste zijn. En zo zwischen dem Schlucksen probeerde ik voor hem te beten. Dat God wordt hem kracht geven, lief voor deze mensen. De waarheid te zijn, krijgen de böse hem slecht behandelden. Als ik beten deed, kwam eine vrede over mij. Dat wie een vreemd gevoel, wat me ganz vrij maakt. Dat eine denkt, wo amerikanische Menschen für Angst hadden, manche Moslems zu schaffen, dat passiert niet te mij. Ik werd in een Gefängnis vastgehouden, ohne dat ik wist waarom. Ik werd uitgevraagd en beschuldigd voor dingen die ik niet gedaan had. Aber ik kon God zijn Gegenwoord hier met mij sparen. In dat geval, dat God met mij weer, maakt dat ik dit verdrehen kan. Ik dacht aan dat gebed, wat ik te God gebed had, en ik wil aan trouw blijven. Wanneer ik het niet verstaan kon, waarom dit passieren moest, wist ik dat God door een oorzaak voor had. En ik wist ook dat God mij durch dit durchhelpen wil. Ik zat ongeveer 2 Stunden staan met den Regen aan de wand neergedreht en dacht aan de Bergpredigt, wat Jezus gedaan had. Gezegend zijn die, wanneer mensen je beschuldigen doen, vervallen en allerhand ablegen dan je junt. Fred je te ween, weens groot wat de beloning zijn im Himmel dafür. Dat wir ganz einfach diese Botschaft. Ungefähr mitten in de Nacht, dan hier ik wie de werker waren buiten bij mijn cel wären. Ik voelde, wie mijn Musik anholt. Wo ik waren terug kan, met Herr Akram eine tijd te verbringen. Ik deed mijn blindkarre aan en werd waren langs den Gang geleid. Während ik langs den Gang ging, hier ik bij einer te zichzelf verteld, en de andere dat moslim gebed door zijn hand zonk. Als ik in de uitvrouwsstoel aankwam, hier ik Herr Akram zijn nu bekende stem al waren. Neem die blindkarre af, Herr Baumann. Ik nam dat af en zat me bij denzelfden stildoel, wo ik in posten 3 boven gezeten had. Nu dat du hast een betit gehad door over na te denken, vielleicht was ans nu da mal de Wahrheit sein. Ik habe je den ganzen Tijd de Wahrheit gesagt. Antwoord ik. Whack! De eerste knal kwam aan mijn linke zijde moram. De tweede fuhr in mijn kop neer. Aber meine Gedanken werden sehr schwer. Herr, wat denkst du über Herr Akram en seine Menschen? Ik geloofde. Voelde ik Gott seine Antwort. Ook in deze schwere Umstände, mein Hart wie gebrochen met een Gott, wat door seine grote Liebe hat für all seine Kinder, en wil gern eine Beziehung haben mit jeder ein von die. Wahre voelde ik de Friede über mich kommen. En dat moet te zijn geweest zijn in mijn gezicht. Nu dem Herr Akram 3-mal uitgeholt had, hier hij ab en kijkt me aan. Wat denkst du denken, Herr Baumann? Maandert hij.
Ik schluckt. Dit moet ik van niet hieren, zei ik. Aber ik blijf die. Die 3 Männer in de stoof vangen an te lachen. Du bist anklug. Herr Akram fängt weiter an zu schlagen. Ein Dummkopf! Nee, zei ik, als hij einmal nu leid. Ik ben nicht anklug. Ik hel den heiligen Geest in mij. En hij wil gaan dat ik die zijn zal, dat Jesus die ook läuft. En die wil gaan dat du zoals Jesus ook kan, zoals ik hem kan. Wenn du Jesus erst kannst, dann ist das möglich, sogar den Feind zu gleichen. Haha, schnuft hij, kein Wunder, dat die im Westen so schwach sind. Dat ist eine unglückliche Geschichte. Herr Akram, zei ik wieder en kijkt am Blick in de Augen an. Du wirst mich hier een dag über kennen schlagen. Ich würde die danach bleiben. Aber noch viel mehr und wichtiger, Jesus Christus würde du wen auch noch bleiben. Stell sie, schrie hij. Was stell dann? Hij zat zich hinter den Dachstuhl en gaf mir meine Brille trei. Dat zag zo met schloon wie we nu durch. Ik zat mir die Brille ab en de posten rendraal wie mijn kop zo abgeschwollen weer. Herr Akram vangt me dan aan de vrouwen te vragen wat hij me gisteren al gevraagd had in dessen Samaris. Wie ik wirklich nicht van de CIA? Te wat bedoelde ik me werkelijk? Wat ik hier in Iran zal doen? Waarom blijf ik erop bestaan dat ik een Swiss weer? Kan ik jede minuut optellen wat ik in Iran gedaan heb? Wo kwam mijn geld op ihrms her? Met wem wie mijn prediger bekend in Washington D.C. Für immer eine Stunde ward ik ze dort uitgevraagd. Dan ward meine Brille weer aufgenommen, ik moest mijn blindkarre aanmerken en ik word teruggeleid in meine cel nemen. Ik voelde me geloten als de deur schließlich hinter mir toeging. Meine kleine cel, wat ik gehost had, schien sich nu so wie eine kleine sichere Steer. Keiner würde mich hierbei schlagen oder mich anschreien. Keiner würde mich hier sagen, dat ik een domkop weer oder liegen daar, oder dat ik voor de CIA schaffen daar. Dit laatste gedanken maakt me angst. Wenn die zich sicher wären, dat ik voor de CIA schaffen daar, dat kan mijn Leben kosten. Maar nu weer dat al een stukje in de middag, en ik zat me zo beziden der doel, dat ik boven durch het loch kijken kan om den blijven hemel te zijn. Als ik dus zo terugkijkt, wie de wolken voorbij rolden, dacht ik aan Hiob, wo hij ook had Gott gevraagd, waarom diese schlechte dingen te hem passierden. Gott, weet ik oplüdes, dat is een doen wat mir hier passiert. Ik wil die nicht verpflegen. Sogar, wenn ich mein ganzes Leben lang soll hier ben sein, will ich niemals an die zweifeln. Aber ich bin schwach. In mir spürt sich so, dat das krank, wat ich war down. Bitte help me, dat ich den Namen nicht war verehren.